En God, almachtige Vader, dank u wel dat we hier zo vanmorgen samen mogen zijn om u te loven, om u te eren, om in het bijzonder ook getuige te zijn van hoe u in mensen aanwezig bent in hun leven. Heel bijzonder door al van kinds af betrokken te zijn, maar ook heel bijzonder door mensen aan te grijpen op momenten in hun leven waarin dat ze beseffen, maar zonder God kan ik niet verder. En daar mogen we vanmorgen ook een stukje getuigen van zijn. Als we kinderen gaan opdragen, als we kinderen gaan dopen, als we ook Nelly gaan dopen, Heer, dan zien we uit naar wat ze daarbij ook te vertellen heeft. En dan zien we uit naar hoe u in haar leven ook werkzaam bent geweest. En we danken u dat we bij u kunnen komen. Ook als we zelf nog worstelen, als we zelf zoeken, als we het zelf allemaal niet altijd helemaal doen zoals we eigenlijk zouden willen doen. Dat er ruimte is door uw Zoon Jezus Christus om zomaar bij u te komen en uw Vader te noemen. Dat we hier zo vanmorgen met zoveel mogen zijn om u te vieren, om te danken, om getuige te zijn. Misschien wel als gast hier aanwezig. En voor de eerste keer misschien wel in de kerk dat we ons afvragen van wat doen we hier eigenlijk of wat doen ze hier eigenlijk, Heer. We zijn gewoon dankbaar dat we met elkaar mogen optrekken, ieder op zijn eigen plek. En dat u daarbij bent. En zo willen we u uitnodigen in de dienst, in de liederen, in de gebeden, in het woord wat gesproken wordt, in de doop, in het opdragen. Heer, in het kinderwerk wat er straks ook gaat gebeuren. Heer, we willen u danken dat u daarbij aanwezig bent. En we dragen alles aan u op. In de machtige naam van uw Zoon, Jezus Christus en onze Heer. Amen. We zijn in de gemeente gewoon om gelijk door te gaan met doop en opdragen. Omdat we het heel erg fijn vinden dat de kinderen er ook bij aanwezig zijn. En voor de komende paar minuten wil ik eigenlijk even vragen aan de ouders, indien mogelijk, om de kinderen een beetje bij te houden. Want ik zie ze zo al langzaam, want het podium is ontzettend verleidelijk, ik zie ze zo al langzaam dichterbij kruipen. Maar ik denk dat het verstandig is om ze even wat meer bij je te houden. Zodat we allemaal kunnen genieten van dit moment. Als we samenkomen met elkaar, als we als gemeente samenkomen, als we de kinderen erbij willen betrekken, dan is dat omdat we één gegeven weten, namelijk God heeft een plan met zijn schepping. En God heeft in het bijzonder een plan met u, met jou, met mij, met onze kinderen. En als we vanmorgen dus gaan dopen en gaan opdragen, dan willen we dat eigenlijk op die manier zichtbaar maken. En de ouders van Annelien, van Luca, van Rienk en Ruben en van Haaien, die willen eigenlijk op deze manier ook zichtbaar maken, God heeft niet alleen een plan voor mij in mijn leven, maar het is zo ontzettend belangrijk voor mij dat God ook aan het werk kan gaan in het leven van mijn kinderen. En door doop of door opdragen willen ze eigenlijk aangeven, God, wilt u alsjeblieft aan de slag gaan, wilt u uzelf zichtbaar maken. Het plan van God dat begint volgens de Bijbel bij dat God zelf de aarde maakt, zijn schepping maakt. En dat hij daar op die schepping de mens zet als kroon van zijn schepping en een essentieel onderdeel geeft in zijn plan. Namelijk dat zij de wereld mogen cultiveren, dat ze de wereld mogen bevolken. En als David, een latere koning van Israël, nadenkt over de scheppende liefde van God, dan komt hij tot ontroering. En hij spreekt ook in zijn psalm over hoe bijzonder dat hij geschapen is. Hoe bijzonder dat God al in de moederschoot eigenlijk hem geweven heeft. En als we daarbij stilstaan bij dat bijzondere beeld, hoe mooi dat het is dat een kind in de moederschoot geweven wordt, dan durf ik bijna te wedden dat we allemaal ontroerd raken. Salomo, zijn zoon, die voegt eraan toe dat een kind niet zomaar iets is, maar dat een kind een geschenk is van God. En dat een kind dus ook God nodig heeft. God vertrouwt een stukje van zijn schepping toe. En hij heeft het verlangen dat zo'n kind in een liefdevolle omgeving omringd wordt. Door mensen die het lief hebben en die het tot ontwikkeling kunnen brengen. En dat zien we ook in het bijzonder als Jozef en Maria met hun eigen kind op weg gaan naar Jeruzalem om het kind op te dragen in de tempel. Dan is dat vanuit het verlangen dat God gaat meewerken in het leven van dat kind. En Jezus die wordt op die manier opgedragen. En Jezus die maakt zelf ook duidelijk dat er niks mag zijn die tussen hem en kinderen mag komen. Dat als de leerlingen ervoor zorgen dat de kinderen niet bij hem in de buurt komen, dat hij niet de kinderen bestraft, maar dat hij juist de leerlingen bestraft. Dat hij zegt, hou ze niet tegen, want het is zo ontzettend belangrijk dat ze erbij zijn, dat ze onderdeel zijn van mijn plan.
En zoals we dat dan doen in de gemeente is, we hebben gezegd, ja, opdragen of dopen, het is geen verplichting, maar het is een verlangen die zichtbaar gemaakt wordt door ouders, dat God onderdeel wordt in het leven, niet alleen van henzelf, maar ook van hun kinderen. En ouders en de gemeente zelf ook, die beloven dan ook in het opdragen, in het doop, dat we de kinderen willen vertrouwd maken met Gods woord, met de Bijbel, maar in eerste instantie met God zelf, met Jezus als persoonlijke verlosser. En omdat we dat zo ontzettend belangrijk vinden, hebben we ook als gemeente gekozen om de hele doopdiscussie eromheen even los te laten. Om gewoon te zeggen, in onze gemeente gaat het niet over de scheidende factor, wat nou wel goed is of niet goed is, maar in onze gemeente willen we die mogelijkheid aan beide mogelijk maken, omdat essentieel is dat mensen ontdekken dat er in Jezus Christus een verlossende kracht is. Dat Jezus Christus zelf de verlosser is van ons, maar ook van onze kinderen. En dat is hetgeen wat centraal staat vandaag ook in dit moment. Zowel opdragen als dopen brengt ons naar de essentie van het evangelie. Namelijk dat we een God hebben die de wereld zo lief heeft, de nood ziet, de gebrokenheid ziet, dat hij zelf besluit om in te grijpen en zijn zoon stuurt. Zijn zoon als plaatsvervanger en als verlosser, als redder. En door onze kinderen dus op te dragen, door onze kinderen dus te dopen, spreken we heel erg duidelijk uit dat onze kinderen ook die redder, die verlosser nodig hebben. Ik wil vragen aan de ouders om te gaan staan. Het is onze gewoonte om vragen te stellen aan de ouders over hun geloof en over het verlangen voor hun kind. En daarna is het onze gewoonte om vragen te stellen aan de gemeente, dat ook zij betrokken mogen zijn bij deze ouders. Ouders, ik ga jullie maar even ouders noemen, want anders moet ik heel persoonlijk allemaal veel namen noemen en dan worden we helemaal tureluurs. Ouders, geloven jullie dat Jezus Christus de Zoon van God en de weg, de waarheid en het leven is voor jullie persoonlijk en voor jullie kinderen? Geloven jullie dat Jezus die gezegd heeft, laat de kinderen tot mij komen, ook jullie kinderen uitnodigt om in de doop of het opdragen zijn onmisbare zegen te mogen ontvangen? En beloven jullie om jullie kinderen bij het opgroeien van het evangelie van Jezus te zullen leren, uit geloof te leven en daarin een voorbeeld voor jullie kinderen te zijn, voor en met hen te bidden en hen trouw het Bijbelse onderwijs binnen de gemeente te laten volgen? Wat is hierop jullie antwoord? Nelly? Jacob? Dirk? Mathilde? Nalike? Ja. Dan mag de gemeente gaan staan. Zoals ik al zei, dopen is geen handeling die alleen gegeven wordt aan ouders. Het is een handeling die plaatsvindt in de gemeente. En daarom vind ik het ook belangrijk om aan de gemeente een vraag te stellen. Want we zijn als broers en zussen aan elkaar gegeven om naar elkaar om te zien. En zo vormen we samen een huisgezin van God, onze hemelse Vader. Gemeente, bent u bereid om deze ouders met hun kinderen te omringen met uw gebed, zorg en medeleven wanneer dat nodig is? Mijn antwoord is ja. Wat is jullie antwoord? Dan mogen jullie weer gaan zitten. Wim en Deborah heeft haar handen al vol, dus Wim, dan geef ik jou de microfoon. Ja, goed,
Goedemorgen, fijn dat jullie hier allemaal zijn. In het bijzonder ook mijn familie. Ik ben heel blij dat jullie er zijn. Ook degene die later terugkijken, die er niet konden zijn. Ja, ik ben blij met jullie. Dat wil ik even eerst gezegd hebben. Ik sta hier met mijn gezin, mijn trots. Ik sta hier met... Deborah. Ryan. Melanie. Jefta. Dit is Micha. En vandaag laten we Annelien, de jongste, opdragen. Drie weken, zo? Ja. Ja, altijd spannend als vader om dat gevraagd te worden zo in het publiek. 3,5 week. Dat zijn altijd mijn favoriete momenten, dus ik neem hier even rustig de tijd voor. Laat samen bidden. Heer God, almachtige Vader, dank u wel. Dank u wel voor het wonder van Annelien. Heer, een geschenk. Een schepsel van u. Heer, we hebben het zo net ook uitgesproken, zoals David dat verwoordt. In de moederschoot geweefd. En dan staan we vol ontzag en verwondering van de schoonheid van uw werk. Heer, zo willen we Annelien bij u brengen. We willen u danken voor haar leven. En willen u uitnodigen in haar leven. Heer, want besef maar al te goed hoe belangrijk het is dat u met haar meegaat. Annelien, zo willen we je zegenen. De naam van onze Vader, jouw Vader, hemelse Vader. De naam van Jezus Christus, je persoonlijke verlosser. En in de naam van de Heilige Geest die met je meegaat en die mag begeleiden. Troosten en beschermen. Amen. Dit is dat niet eens iets waar je merkt. Ik heb een mooie tekst als herinnering. Een lieflijk land is voor mij uitgemeten. Ik ben verrukt van wat mij is toebedeeld. Psalm 16, vers 6. Alsjeblieft. Ja, maakt niet uit. Het zijn twee trapjes, dus je mag zelf kiezen. Dan Dirk en Mathilde. Wij zijn Dirk en Mathilde en we hebben onze beide kleintjes bij ons. Dit is Samuel en dit is kleine Luca. En wij gaan Luca vandaag dopen. Nou, maar lekker vast, ja. Kom je bij mij? Ja. Oh, grote beer. Ja. Dat is echt een knuffelbeer, dit. Hè? Huh? Laat samen bidden. Heer God, almachtige Vader, dank u wel. Dank u wel ook voor Luca. Opnieuw een wonder van uw hand, een geschenk, zoals Salomo het zegt. En dat zijn we dankbaar dat we hier met hem mogen staan. Dat we hem ook mogen dopen. Ja, en daarin uitspreken dat we het zo belangrijk vinden dat hij u mag leren kennen. Dat hij u als Heer en Koning mag aanvaarden in zijn leven. En dat hem dat kracht zal geven. Heer, we hopen en we bidden dat. En we verlangen daarnaar en laten dat zien doorheen de doop. Ja. Luca, zo dopen we je. Even kijken. Er was een naam bij. Ja. Luca Elias, zo dopen we je in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Wees gezegend. Wat was dat?
Nee, ze is nog van jou. Dit is beter daar. Ik begin gelijk weer te lachen. Ook voor Luca hebben we een tekst. Ik zie dat, ik heb het wel 10 keer gecontroleerd gisteren, dat ik Lucas geschreven heb in plaats van Luca. Dus je krijgt van mij een nieuw kaartje. Alle die hem aanroepen is de Heer nabij, die hem roepen in vast vertrouwen. Psalm 145, vers 18. Dus ik geef alvast deze, maar je krijgt van mij na de dienst even een nieuwe. Dan hebben we er 2 tegelijkertijd. Kan ik niet zeggen degene die de handen vrij heeft. Dus wie wordt het? Ja? Goedemorgen allemaal. Wat fijn dat jullie hier zo met ons samen zijn. Wij, Sander en Alieke Scheper, wij komen hier met onze 3 kinderen. En wij komen Rink en Ruben vandaag dopen. We beginnen met de oudste, haha, maar dat is wel zo, en dat is Rink. Nou moeten jullie mij de juiste aangeven, want ze... We hadden nog een tip gegeven over verschillende sokjes, maar jullie vinden het gewoon leuk dat het helemaal mooi gaat samen bidden. Heer God en machtige Vader, dank u wel. Dank u wel voor Rink en voor Ruben. Heer, een wonder, een bijzonder wonder. En we danken u hier dat we zo mogen staan voor al deze mensen. En we beseffen maar al te goed hoe groot u bent. Dat u God bent die ziet. Dat u God bent die meegaat. Dat u God bent die geeft boven wat we menselijk mogelijk achten. Heer 2. Rink en Ruben. Heer, zo willen we u vragen of dat u ook in hun leven wilt meegaan. En wil troosten op momenten dat het nodig is. En kracht wil geven. En wil laten zien wie u bent. En laten zien wat liefde ook werkelijk betekent. Heer, zo willen we ze ook dopen. Vanuit het verlangen dat u met hen meegaat. En dat u hen zo zegent. Rink Lucas, we dopen je in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Blijven slapen. Heer God, ook met Ruben willen we bij u komen. Opnieuw, Heer, we hebben het al uitgesproken, wonder. Heel bijzonder. Heer, zo enorm gelijkend op elkaar, maar zo uniek. Zo elk iets heel bijzonders van u. Een beeld. We bidden, Heer, dat, zoals we dat ook uitgesproken hebben, dat uw Zoon laat zien, Jezus Christus, dat kinderen bij hen mogen komen. Dat ook zij mogen ontdekken dat ze bij u mogen komen. Als persoonlijke verlosser, Heer en Koning, maar ook als liefhebbende Vader, heel dichtbij. Heer, zo willen we ook Ruben dopen in uw krachtige naam. Ruben Tjeerd, we dopen je in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. En je gaat erbij glimlachen. Amen. Twee teksten voor Rink. Wees vastberaden en standvastig. Wees niet bang en laat u niet afschrikken. Want het is de Heer, uw God, die met u meegaat. Hij zal niet van uw zijde wijken en u niet verlaten.
Heiland. En voor Ruben, dus heb ontzag voor de Heer en dien hem oprecht met heel uw hart. U hebt immers zelf ervaren welke grootste daden hij voor u heeft verricht. En dan hebben we Nelly en Jacob. De eerste kinderen straks. Kom jij eens. Ga jij even voorstellen? Ja. Ja, hou je van, toch? Ik ben Jacob. En Nelly, en wij laten vandaag ons haar heet open. Super. Kom je mee? We samen bidden, ja? Weet je dat het moet? Ja, doe de ogen dicht. Heer God, almachtige Vader, dank u wel. Dank u wel voor Haaien die hier zo mag staan, Heer. We weten hoe bijzonder dat ook hij is. En we willen hem bij u brengen en uitspreken dat hij een kind mag zijn van u. Dat hij niet alleen zijn vader heeft hier, maar dat hij ook u als hemelse vader heeft. Dat hij bij u mag komen in gebed. Dat hij mag praten met u. En Heer, we danken u dat hij u mag leren kennen. Maar ook zo zichzelf mag leren kennen als iemand die ontzettend geliefd is. En we bidden ook dat hij uw liefde zo mag ervaren, nu al op dit moment in zijn jonge leven. Hai, we gaan je dopen. Kom maar even bij me. Ik ga je wat water over je heen gooien. Haai, we dopen je in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. We hebben ook een tekst voor hem. Bij God is mijn redding en mijn eer, mijn machtige rots. Mijn schuilplaats is God. Dan wil ik graag vanuit het kinderwerk even Gerda naar voren vragen. Oh, daar, helemaal van achter. Hoe verder dat je komt, hoe groter je entree wordt, hè? Tada! Tada! Ja, ik heb een van de kinderen en die zat deze week eens in onze rommelhok te kijken hoeveel vuurwerk hij had. En toen vond hij een zakje met, wat zou dat zijn? Wie weet dat? Een aansteeklont. En wat kan ik daarmee doen? Ja, zeg maar. Ja, vuurwerk aansteken. En dan hoef ik niet steeds een lucifer aan te doen. Maar deze steek ik aan en dan blijft die branden. En dan kan ik veilig vuurwerk aansteken. En toen dacht ik, eigenlijk is dit net zo als wat de ouders en wij als team kinderwerk mogen doen. Wij mogen vuur doorgeven. Alleen niet echt vuur, maar het evangelie. Wij mogen boven vertellen over de Heer Jezus. En de ouders mogen thuis vertellen over de Heer Jezus. En net zoals dit vuurwerklontje mogen zij dat doen. En wij hebben als team kinderwerk een cadeautje daarvoor, een boekje, om daarbij te helpen. Dus die wou ik uitdelen aan iedereen. En dan, ja, mooi. Zoals we al in het begin van de dienst hebben gezegd, we gaan niet alleen vandaag kinderen dopen en opdragen, maar we mogen ook in bijzonder getuigen zijn van het getuigenis en de doop van Nelly. En dan ga ik eerst even jou zelf aan het woord laten, zodat je het zelf even kunt uitleggen waarom je hier staat. Ja. En dan gaan we jou ook dopen. Ja, oké. Ik ben Nelly en ik laat me vandaag dopen.
Ik ben sinds dat ik met Jacob ga meegegaan naar de kerk, waar ik tot geloof ben gekomen, hoe bijzonder God eigenlijk is en dat ik heel veel om God geef en dat ik sinds nu 3 jaar ziek ben, hartpatiënt, het soms best zwaar heb. En voor mijn man Jacob ook en onze zoon Haaien, Mem die ziek is, voor hem ook heel zwaar, weten we dat we altijd bij de Heer terecht kunnen, wat voor vragen we ook hebben. God is altijd bij ons en God is ons altijd trouw gebleven. En Heer, daar ben ik u dankbaar. Dat u er altijd voor ons bent, wanneer wij het moeilijk hebben. Sinds de dag dat ons Haaien was geboren, hebben wij het heel zwaar gehad. En toen we dat een beetje achter ons hadden gelaten, werd ik 2 jaar later ziek. Kreeg ik te horen dat mijn pompkracht het nog maar voor 15% deed. En dat het voor ons ook niet verstandig was om meer kindjes op de wereld te zetten. Ons leven stond op de kop. Maar ondanks alles zijn we toch blij dat we ons Haaien mochten krijgen. En dat hij gezond is. Voor Mem en Hyde is het nog elke dag zwaar. Want soms zegt hij wel eens, Mem, ik zou wel graag een broertje of zusje willen. Daar spatten de tranen in de ogen. Het is soms moeilijk te bevatten dat ik ziek ben. En dat ik wat dingen moet laten uit best wil voor mezelf, is dat soms best moeilijk, omdat je van aard niet zo bent. Maar ik weet dat God altijd naast ons is. En de pijn die we hebben, leg dat maar bij de Heer. En je zult ondanks alles toch heel gelukkig zijn. Daarom wil ik mij laten dopen, want dat geeft mij een vertrouwd gevoel en geloof tot de Heer hem te prijzen, dat hij ons nooit alleen laat. Alleen laat. Wat ons is overkomen en wat komen gaat, dat de Heer er voor je is en altijd blijft en helpt waar het nodig is. Het is bijzonder dat we hier zo mogen staan met dit getuigenis. En we doen het op deze manier, hè, want het is voor het bad is het te veel en dat lukt gewoon niet. En dan mogen we het op deze manier ook doen. En dat is heel mooi dat we met elkaar als gemeente omheen Nelly mogen gaan staan ook. In de doop vertrouwt zij zichzelf aan God toe, maar ook aan onze gemeente. En als gemeente mogen we ook omheen haar staan. En we hebben haar ook al verschillende keren mogen dragen, ook in gebed, ook in die moeilijke periodes. Daar heeft ze altijd heel dankbaar naar gekeken. En nu staat ze hier en dat is fantastisch. En, wat een getuigenis. Nelly, mag ik je naar voren uitnodigen? Heer God, almachtige Vader, dank u wel dat we hier zo mogen staan met Nelly. Je aangeeft, Heer, dat ondanks de omstandigheden en wat er op haar af is gekomen, en Heer, wat heeft ze al veel meegemaakt? Heer, dat ze daarin toch die rust ervaart van u. Dat ze daarin toch ervaart dat ondanks dat het soms echt moeilijk gaat en dat er toch ook momenten van verdriet zijn, dat er ook tegelijkertijd ook zoveel vreugde is bij u. Heer, en dat ze dan nu hier vanmorgen voor zoveel mensen uitspreekt, dat ze ervoor kiest om u te vertrouwen in welke omstandigheden dan ook. En wat er op haar afkomt. Heer, dan, dat vinden we zo krachtig en daar zijn we zo ontzettend dankbaar voor. Heer, zo willen we met Nelly bij u komen, die door de doop heen wilt laten zien dat u haar leven heeft veranderd. Dat u haar vastgegrepen heeft, een nieuwe liefde heeft gegeven, een nieuw vertrouwen heeft gegeven. En daarin komt u alle eer. En alle lofprijs toe. Halleluja. Amen. Nelly, we doop je in de naam van onze Vader, jouw Vader, je Schepper. In de naam van Jezus Christus, je Verlosser, die met je meegaat, die je draagt. In de naam van de Heilige Geest, die kracht geeft ook op momenten dat het lijkt alsof je alleen staat. Maar hij draagt je en hij gaat mee. We doop je in de naam van de enige koning, de eeuwige. Amen. Je was de makkelijkste tekst om te vinden. En dat heeft te maken met wat je hier vandaag gedaan hebt. Strijd de goede strijd van het geloof. Win het eeuwige leven waartoe je geroepen bent. En waarvan je in aanwezigheid van zoveel zo'n krachtig getuigenis hebt afgelegd. Mag de ouders en jullie ook, Nelly, vragen om hier van voor te gaan staan voor het podium. We gaan samen met elkaar een zegenlied over hen zingen. Ja, even af en dan zo hier voor het podium.
Onze gemeente, Gods huisgezin, word je nu welkom geheten. Een heel nieuw leven, een mooi begin, je mag je geboren weten. Wij zegenen jou in Jezus' naam, met liefde, gezondheid en kracht. Wij zegenen jou in Jezus' naam, Hij is je helper bij dag en nacht. Tussen de mensen hier groot en klein, mag jij je leven beginnen. Wij willen jouw broers en zussen zijn, en veel van je houden, kom binnen. Wij zegenen jou in Jezus' naam, met liefde, gezondheid en kracht. Wij zegenen jou in Jezus' naam, Hij is je helper. Voor de kosters om de deuren aan de zijkant open te gooien. Ik weet niet hoe dat jullie zijn. Maar het is warm hier. Dus als de deuren even aan de zijkant open gaan. En tegelijkertijd wil ik even zeggen voor de mensen die met babytjes zitten. Super dat je ze er even bij hebt. Als ze gaan wenen, dan vind ik het eigenlijk heel fijn als je toch even uit de zaal gaat. We hebben volgens mij in de ontmoetingsruimte staat de livestream aan. Je mist niks, maar je kunt daar even gaan zitten. En dan kun je daar op het scherm verder volgen. Dus dat zouden we heel fijn vinden. Ik wil jullie even meenemen naar een gesloten kamer. En in die kamer zitten mensen samen. En één ding is zeker voor die mensen. Het wordt niet meer als vroeger. Alles is veranderd. Maar hoe dat ze dat vorm moeten geven, wat dat ze moeten gaan doen, op welke manier dat die verandering uiteindelijk zichtbaar gaat worden, daar hebben ze eigenlijk nog geen idee van. En ze hebben zich teruggetrokken, ze hebben de deur op slot gedaan, want ze zijn angstig. En de angst is op hun gezicht te lezen. En vanmorgen gaan we verder met de serie, misschien voor degenen die het nog niet gemerkt hebben. Dat filmpje, dat is eigenlijk onderdeel van een serie. Maar elk van deze verkondigingen in die serie kun je ook heel afzonderlijk bekijken. Dus je hoeft niet bang te zijn dat je denkt van, goh, ik heb nou iets gemist. Maar
Vanmorgen willen we eigenlijk verder gaan in een serie waar we als gemeente mee bezig zijn. Namelijk, hoe kunnen we discipel zijn? En discipel is een kerkelijk woord om te zeggen, hoe kunnen we volgeling zijn van Jezus? Wat betekent dat nou eigenlijk? En we hebben daar 5 kernwoorden uitgehaald. Kernwoorden die ons helpen om die focus weer te richten op wat het betekent om discipel te zijn. Het heeft te maken met hoe dat we Jezus aanbidden. Het heeft te maken met hoe dat we met elkaar delen, delend op weg gaan. Niet alleen materieel, maar ook in onze verhalen, dat we met elkaar delen. Het heeft te maken met hoe dat we dienen. Het heeft te maken met hoe dat we onszelf trainen om in die wereld als volgeling een verschil te zijn. En het heeft te maken met hoe dat we uiteindelijk insteken op verandering. En vanmorgen zijn we bij het 3e deel. We gaan het hebben vanmorgen over dienen. En dat brengt ons naar die kamer. Waar die discipelen, die volgelingen van Jezus, die leerlingen zich hebben opgesloten. En ze zijn bang, want er is ontzettend veel gebeurd. In eerste instantie is hun heer, hun meester, is gearresteerd geweest. Vervolgens is hij ten onrechte gekruisigd geweest. Hij is in het graf gelegd geweest. En als je beste vriend, iemand waar je 3 jaar mee opgetrokken hebt, 3 jaar waar je alles aan de kant hebt gelegd om te volgen, je eigen werk, je eigen leven, je eigen gezin, om toch maar zoveel mogelijk te ontvangen van die ene persoon. Als je na 3 jaar achterblijft en er blijft niks meer van over, dan kan het niet anders dat er spanning ontstaat. Maar het gaat verder. Uiteindelijk komen de eerste getuigen. Het is niet een gesloten graf, het is een open graf. Die persoon die ze zelf hebben begraven, die persoon is weer opgestaan uit de dood. En ze begrijpen het niet. En de eerste ooggetuigen die vertellen over dat ze Jezus ontmoet hebben. En dus is alles veranderd. En hoe zou die verandering er dan uit gaan zien? En Johannes neemt ons mee in zijn evangelie. En hij vertelt op die avond. Dus hoofdstuk 20, vers 19, voor de mensen die willen meevolgen in hun eigen Bijbel, maar het verschijnt hier ook op het scherm. Op de avond van die eerste dag van de week waren de leerlingen bij elkaar uit angst voor de Joden. En ze hadden de deur op slot gedaan. En Jezus kwam in hun midden staan en zei, vrede zij met jullie. En na deze woorden toonde hij hun zijn handen en zijn zij. En de leerlingen waren blij, omdat ze de Heer zagen. En nog eens zei Jezus, vrede zij met jullie. Zoals de Vader mij heeft uitgezonden, zo zend ik jullie uit. En na deze woorden blies hij over hen heen en zei, ontvang de Heilige Geest. Als jullie iemand zonde vergeven, dan zijn ze vergeven. Vergeven jullie ze niet, dan zijn ze niet vergeven. En ik hou ervan hoe dat Jezus aansluit precies op die plek waar dat die leerlingen zijn. Nogmaals, angstig. Wat voor gevoel zou je door je heen gaan als de persoon die je in het graf hebt gelegd 3 dagen later voor je neus staat? Verbazing, vreugde, angst, twijfel. Al die emoties die gaan allemaal door elkaar heen. Er is niet 1 emotie waarmee dat we die gevoelens kunnen vangen. En Jezus die kijkt naar zijn leerlingen en het eerste wat hij zegt is, vrede zij met jullie. Of eigenlijk in de woorden zoals hij het waarschijnlijk heeft gezegd, shalom. Ik geef je vrede. Maar vrede, niet zomaar vrede, maar vrede in je relaties, vrede in je lichaam, vrede in je emoties, vrede in je omgeving. Ik geef je heelheid. Volkomenheid. En de eerste woorden van Jezus zijn niet, jongens, wat doen jullie hier en waarom is de deur op slot? En ik had toch gezegd dat jullie naar buiten moesten gaan, wat voor idee is dit eigenlijk? Nee, de eerste woorden van Jezus zijn, ik begrijp waar je zit. En ik begrijp dat je twijfelt. En ik begrijp dat je vragen hebt. En een opgestane Heer, en hoe zit dat allemaal in elkaar? En eigenlijk, wat moet dat nou betekenen in ons leven? En Jezus zegt, ik begrijp het. En in al die wirwar aan emoties geef ik je vrede. En het mooie eraan is dat eigenlijk daarna vertelt Johannes het verhaal van Thomas. En Thomas is er niet bij zijn leerling, bij die leerlingen. En Thomas als enige leerling was weg, was hij een boodschapje gaan doen. Ik weet het niet, maar hij was er niet bij. En ik kom terug en de leerlingen zeggen tegen hem, we hebben Jezus gezien, we hebben de Heer gezien.
En Thomas die zei van, eerst zien en dan geloof. En we zijn soms zo hard op Thomas, maar hoe zou je zelf zijn? Eerst zien en dan geloven. Als ik niet zijn wonden kan voelen, dan geloof ik er niks van. En een beetje ongelukkig dat hij dat gedaan heeft, want zijn verhaal is opgenomen en doorheen de geschiedenis wordt hij vanaf nu ongelovige Thomas genoemd. Een beetje een oneerlijke nickname als je het aan mij vraagt. Want laten we heel eerlijk zijn, wie zou het anders doen? En een week later staat Jezus voor Thomas zijn neus. En er is geen verwijt. Er is niet een Thomas, omdat jij niet geloofd hebt, hoor jij er niet meer bij. Er is een uitnodiging. Kom Thomas, onderzoek het voor jezelf. Ik begrijp dat je het niet in één keer gelooft. Ik begrijp dat je daar vragen bij hebt. Ik begrijp dat je twijfelt. En ik nodig je uit om te onderzoeken. En misschien zit je hier vanmorgen ook wel als gast meegekomen of als kind omdat je moet van je ouders. Of misschien ben je wel gewoon door de deur heen gelopen vanmorgen en heb je gedacht van ja, ik weet eigenlijk niet wat ze daar doen, maar ach, ik ben op zoek naar wat. Misschien hebben ze antwoorden. En misschien denk je nu ook wel bij jezelf van ik weet niet of dat ik dat allemaal geloof. En dan komt Jezus naar je toe en dan zegt hij, dat begrijp ik. Dat begrijp ik. En ik nodig je uit om op onderzoek uit te gaan. Om je vragen te stellen. Want ik geef je vrede, ik geef je shalom. En ik heb een verlangen voor jou in jouw leven. En dat verlangen heeft te maken met vrede in wie je bent. Vrede in jouw lichaam, vrede in jouw emoties, vrede in jouw relaties, vrede in jouw omgeving. Ik heb verlangen naar volkomenheid voor jou. En dan gaat Jezus verder. Zoals de Vader mij heeft uitgezonden, zo zend ik jullie uit. En dan komen we al iets dichter bij het thema van vandaag. Want eigenlijk roept de tekst ons op om hier even bij stil te staan. Zoals de Vader mij heeft uitgezonden, zo zend ik jullie uit. Ho, wacht eens, hoe worden wij uitgezonden? Zoals de Vader mij heeft uitgezonden. En dat brengt ons vanzelf bij de volgende vraag. Hoe bent u dan uitgezonden geweest? Johannes begint zijn evangelie en Matthäus en Lucas en Marcus, die ook getuigen zijn geweest, die het verhaal ook onderzocht hebben, die samen opgetrokken hebben met Jezus, die vertellen eenzelfde verhaal. Hoe is Jezus bij ons gekomen? Nummer 1, God is mens geworden. Geen gigantisch hemels licht en toeters en bellen en een lichtstraal met een troon en een bulderende stem vanaf nu klieren jullie voor mij. Nee, God is mens geworden. En ik hou ervan hoe dat Johannes dat omschrijft in zijn evangelie. Hij begint ermee. God heeft in ons midden gewoond. Of anders gezegd, hij at zoals ik at. Hij sprak met ons. Hij heeft mijn arm aangeraakt. En hij lachte om grappen. En hij weende tranen om verdriet. Hij was als ons, in ons midden. En mensen, dat zegt iets over hoe wij uitgezonden worden. Hoe wij in een wereld gezet worden. We zijn niet geroepen als kerken om barrières op te richten. Om te zeggen, dit is ons terrein. We zijn niet geroepen om te huddelen in ons eigen kringetje. Te zeggen, alles moet vanaf nu hier mooi en geweldig zijn. We zijn geroepen om een wereld in te gaan en relaties aan te gaan. Net zoals Jezus zijn goddelijkheid heeft afgelegd. Het recht dat aan zijn kant stond, zijn gelijk, opzij heeft gezet om ervoor te kiezen om relatie aan te gaan. Toen wij nog in ons ongelijk stonden. Zo wordt aan ons gevraagd als volgelingen van Jezus om ons eigen gelijk, ons eigen principes even opzij te zetten. En eerst te kiezen voor relatie. Eerst te kiezen om iets te laten zien van liefde. We vergeten soms wel eens dat dit boek eigenlijk helemaal niet gaat over een God die zegt van dit zijn mijn regels, dit zijn mijn wetten en dit heb je nodig om naar mij te klimmen. Alsof God op een gigantisch hoge, ontoereikbare berg zit.
En als je heel eerlijk bent, dat is de god van de legendes. Dat zijn de goden van de Grieken, dat zijn de goden van de Romeinen. Ver en onbereikbaar. Niet geïnteresseerd. Maar dit boek vertelt een ander verhaal. Dit boek vertelt een verhaal, of eigenlijk ontelbare verhalen van mensen die ontdekt hebben dat God naar hen toe kwam. En ervoor koos om met hen een relatie aan te gaan, om met hen op weg te gaan. Niet de God die zegt van, nou hier heb je allemaal onmogelijke wetten en kom nou maar even naar mij toe. Maar nee, ik word mens. En ik kom naar jou toe, heel persoonlijk, heel dichtbij. Hij heeft in ons midden gewoond. En brengt ons bij 2. Hoe is Jezus gezonden? Hij is gezonden met een opdracht om te redden. We hebben het daarnet gezongen. Jezus redt. Jezus is gezonden met een opdracht om te redden. Maar we zetten Jezus soms zomaar weg als leraar. Een goed persoon ergens in de geschiedenis. Iemand die voor zijn tijd uit was. Dat klopt allemaal wel. Maar hij was veel meer dan dat. Van begin tot einde maakt het boek duidelijk dat God een plan heeft. Dat wij gebrokenheid kennen. Dat wij onvolledigheid kennen in een wereld die zo niet bedoeld is. En laten we heel eerlijk zijn, of dat je vanmorgen hier zit, gelovig of niet gelovig. Gebrokenheid, daar herkennen we ons allemaal toch wel in. Dat er ergens een verlangen is, een idee is, een beeld is van hoe dat iets beter zou kunnen zijn. Hoe iets perfect zou kunnen zijn. Als we nadenken over een ideale wereld, dan denken we aan een wereld zonder conflicten, zonder oorlog. Zonder mensen die zelfgericht zijn, zonder mensen die ik kom op de eerste plaats zijn. En we proberen in ons eigen leven, ieder op zich, ieder met zijn eigen mening, ieder met zijn eigen invalshoek, ergens toch een poging te doen om dat voor elkaar te krijgen. Maar de realiteit is dat we daar niet in slagen. Dat gebrokenheid of onheelheid, of hoe dat je het ook wilt noemen, ergens in ons zit. In de weg zit. En dit boek, Jezus, die vertelt ons, jongens, dit kan je niet zelf. Welke poging je ook gaat doen om die gebrokenheid op te heffen, je zal toch naar beneden getrokken worden. Het is nodig dat je uit die negatieve cirkel, die negatieve spiraal gehaald wordt, maar dat kan je niet zelf. Want als je dat blijft zelf doen, dan kan het niet anders dan dat je op een bepaald moment teleurgesteld wordt, moedeloos wordt, de hoop opgeeft, want who cares? Het werkt toch niet. En het boek vertelt ons dat we een redder nodig hebben. Iemand die van buitenaf ingrijpt in ons leven en zegt, ik haal je uit die spiraal, ik haal je uit die negativiteit. Ik heb iets beters voor jou op oog. En dat is de hoop waarom dat de ouders hier vanmorgen hun kind naar voren hebben gebracht. Omdat ze weten dat in die gebrokenheid van deze wereld, dat er iemand is die iets beter voor hen voor ogen heeft. En dat hij wil ingrijpen en dat de teleurstelling van why bother verandert in een let's go. Ik ga daarvoor staan. Ik wil dat voor elkaar krijgen. Ik vertrouw op wat Jezus gedaan heeft. En dus geen teleurstelling meer. Dan brengt ons bij het laatste wat Jezus ons voorgedaan heeft. Jezus is gezonden om te dienen. Jezus die laat ons zien hoe dat hij die opdracht van redding aanvliegt. Het zijn een van zijn meest bekende uitspraken. Ik ben niet gekomen om gediend te worden, maar ik ben gekomen om te dienen. Of anders gezegd, als er één iemand, als God die mens geworden is, recht had om te zeggen, jongens, jullie gaan nu allemaal op jullie knieën. Als er iemand de macht heeft om dat voor elkaar te krijgen, om ons te dwingen om op onze knieën te gaan, dan is het Jezus wel. En hij zegt nee. De opdrachten die ik heb aanvaard, de opdracht die ik uitvoer, de opdracht waarom ik mens geworden ben, is om te dienen. Zo ga ik voor. En overal waar dat hij ging, diende hij tot aan het kruis toe. En dan krijg je opnieuw die zin. Zoals de Vader mij heeft gezonden, zo zend ik jullie. En dan kom je dus het dichtst bij wat dat Jezus doet. Bij het moment als je dient. Bij het moment als je de ander voorop zet.
waarvan is gezegd, waar werkt de geest die Jezus over ons heen heeft geblazen? Waar werkt de Jezus geest het best in ons leven? Waar ga je hem ervaren? Op die momenten dat je dient. Dat je ander belangrijker acht dan jezelf. De realiteit is dat hoe ik vroeger was, toen ik God niet kende, dan had dienen toch altijd ook wel weer een stiekem een ander doel. Dan diende ik omdat ik dacht er iets voor te kunnen krijgen. Dat is de oude Matthias. Dat is hoe het niet bedoeld is. Maar God heeft in mijn leven gewerkt en werkt elke dag nog opnieuw. En er zijn momenten dat ik erin val en er zijn momenten dat het me lukt. Waarin dat dienen niet een middel wordt, maar waarin dat dienen een doel op zich is. Daar gaat Jezus ons in voor. En als ons gebed is om meer op Jezus te lijken, om een volgeling te zijn van hem, om discipel te zijn van hem, dan zal dat, het kan niet anders, zichtbaar worden in ons dienen. Dat brengt ons bij dit kastje. Je hebt je misschien al een hele tijd afgevraagd, wat doet dat ding daar? Maar dat brengt ons een beetje bij dit kastje, want eigenlijk staat dit kastje een beetje symbool voor hoe dat wij ons leven indelen. Maar al te vaak delen wij ons leven in hokjes. We hebben een heel groot hokje, dat is ons werk. We hebben een ander groot hokje, dat is ons gezin, ons huwelijk. En we hebben een hokje, dat is God. En we hebben een hokje, en dat is de supermarkt. En we hebben een hokje, dat is hoe dat we zijn in het verkeer. En de realiteit is dat het allemaal aparte hokjes zijn. En wat heeft God te maken met hoe dat ik in het verkeer zit? Of hoe dat ik in mijn huwelijk zit? En wat heeft God te maken met mijn werk? En eigenlijk geeft dat een heel ontzettend verknipt beeld. Wat heeft God te maken met hoe dat ik mijn kinderen opvoed? Als ik ze één keer per week naar de dienst hier doe, dan is dat toch genoeg? Dan is het hokje van God toch even open geweest? Dat is een verknipt beeld. En ergens maken we een scheiding. En we zijn geneigd dat te doen een scheiding tussen geestelijke zaken en aardse zaken. En dat behoort tot het geestelijke. En als ik hier ben in dit gebouw, dan kan ik echt dienen. En dan doe ik mijn bediening. Maar als ik in mijn werk sta, dan ben ik gewoon bezig met mijn werk. En ik geloof niet dat de bedoeling is. Dit is niet hoe dat Jezus het voor zich ziet. Dat er hokjes zijn. Want dan gaan we ons afvragen van hoezo? Hoezo is een middelvinger in het verkeer geen goed signaal? Of hoezo kan ik niet in mijn huwelijk gaan voor mijn dromen en mijn verlangens, maar moet ik gaan voor zijn of haar dromen en haar verlangens? Hoezo betekent het in mijn werk om christen te zijn dat ik niet van 9 tot 5 koffie drink, totdat de bel gaat dat ik naar huis kan, net zoals we vroeger naar school gingen? Maar dat betekent dat ik de beste versie van mezelf wil zijn voor mijn werkgever. Dat ik de beste versie van een werknemer wil zijn om wat ik in me heb te geven. En dienen in ons huwelijk betekent die ander zijn dromen voorop te zetten. En het betekent de beste versie van jou zijn die je als partner kunt zijn voor de ander. Dienen in het verkeer betekent de middelvinger naar beneden laten. Dienen in omstandigheden om je heen is keer op keer van je afvragen. Hoe kan ik de beste versie zijn van mezelf? Dienen als ouders. Ouders die hier vanmorgen naar voren zijn gekomen. Die het verlangen hebben dat Jezus gaat spreken in hun leven. Dat begint met de houding van dienstbaarheid. Ook ten opzichte van je kinderen. En dat betekent dus niet alles geven aan je kinderen wat jij nooit hebt gehad. Of dat betekent niet bij elke krabbel denken dat het een Picasso wordt. Het betekent dat je reëel gaat gaan kijken naar je kind, naar de capaciteiten, de talenten, de gaven die God erin heeft gelegd. En dat je het verlangen hebt dat het kind komt tot de beste versie van zichzelf voor anderen. En daarom dat we het zo belangrijk vinden, ook als wij dopen en opdragen, dat in dopen en opdragen een vraag gesteld wordt aan de gemeente.
om betrokken te zijn. Want het dienen moet je leren. En we hebben elkaar als gemeenschap nodig om te leren. Wat het nou betekent om werkelijk te kosten van jezelf te dienen. Zodat we dat ook kunnen doen naar mensen om ons heen. Die niet tot deze gemeenschap behoren. En eigenlijk hetgeen wat het voor onze kinderen geldt. Dat we, dat we willen dat ze de beste versie worden van zichzelf, geldt ook voor onszelf. Dat we keer op keer streven in dat hele vakje van ons leven. Die hele kast die ons leven voorstelt. Dat God in elk van die vakken aanwezig mag zijn. Dat het klepje altijd open staat. Dat we eigenlijk altijd zeggen, in welk aspect van ons leven probeer ik te zijn als Jezus was voor mij. Iemand die diende. Iemand die recht had, omdat hij koning is, omdat hij Heer is, omdat hij God is. En dat opzij legde en diende. En dus wil ik de beste versie zijn van mezelf. En ik weet dat lukt mij niet altijd. Integendeel, het lukt me vaker soms niet dan wel. Dat heeft te maken met wie ik ben en de worsteling en de gebrokenheid. Maar het is mijn streven, het is mijn verlangen. Het is mijn passie om te zijn zoals Jezus mij geleerd heeft om te zijn. En ik wil eigenlijk eindigen met een klein zijdetail die toch ontzettend belangrijk is. Want ik heb het al meerdere keren gezegd. Het is de bedoeling dat je de beste versie bent die jij kunt zijn. Het is niet de bedoeling dat ik er naar streef om de beste versie te worden van Dick of van Peter die daar zit of van ik weet niet wie. Want dan ga ik voorbij aan wat God in mij heeft gelegd. Het is de bedoeling dat ik streef naar de beste te zijn in wat God in mij heeft gelegd. Als persoon. Niet als dat ik de beste ben, nummer 1 werkgever op het werk. Nee. De beste versie van Matthias voor anderen. Er zit geen geluk in vergelijking. En dienen heeft niks te maken met vergelijking. Integendeel. Het heeft te maken met herkennen wie God is. En welke gaven en talenten God aan jou heeft gegeven. Om die vervolgens in te zetten voor anderen. Niet alleen in onze huddel. Maar in de wereld. En dus. We zijn niet geroepen om barrières op te zetten. Maar om relaties aan te gaan. We hebben een opdracht om gebrokenheid te helen. Om redding te brengen. We hebben een missie van redding. En 3. We hebben een middel om die opdracht uit te voeren. Dienen. Dienen door de beste versie te zijn van jezelf voor de ander. En samen bidden. Heer God, almachtige Vader, dank u wel. Dat we zo met elkaar vanmorgen mochten stilstaan bij dienen. En als we dat dan allemaal zo horen, dan kan dat ontzettend veel zijn. Dan komt er zoveel op ons af. Nee, want als we heel eerlijk zijn, dan lukt het ons niet om al die dingen voor elkaar te krijgen. Er zijn zoveel dingen die we dan omhoog moeten houden. Maar Heer, we danken u dat de boodschap juist is dat u degene bent die ons redt. Dat u degene bent die dat werk in ons probeert te volbrengen. Dat u degene bent die uw geest over ons heen blaast met de opdracht om te vergeven. Dat mensen vergeving ervaren. Om te redden. Zodat mensen heelheid ervaren. Om shalom te verspreiden in een wereld die zo'n nood heeft aan heelheid en volkomenheid. Heer, ik dank u dat we hier zo vanmorgen mochten getuigen zijn van ouders die dat ook heel zichtbaar willen maken door een kind op te dragen of te dopen. Dat we vanmorgen getuigen mochten zijn van het getuigenis van Nelly. Die daarin ook ervaart dat u degene bent die meegaat en dat het niet gaat over eigen omstandigheden, maar dat het gaat over vertrouwen op wie u bent en wat u doet. En zo willen we onszelf ook als gemeenschap aan u opdragen. Nu zoals we hier zitten, met elkaar. Vaste gasten, gewone nieuwe gasten, leden en wie er ook maar bij zit. Heer, hier zijn we, we willen uitspreken. Wilt u in ons werkzaam maken wat uw Zoon Jezus Christus heeft laten zien? Dat dienen voorop gaat. Dat dienen iets laat zien van uw grote liefde. En dus hier zijn we. Heer, hoor ons gebed. Heer, we willen antwoord geven
aan die roeping, aan die missie, aan die opdracht die u ons gegeven hebt. Om liefde te verspreiden. Want u komt toe alle eer. Halleluja. Amen.